Vanavond bij Olivia Voetbaldag. We sluiten het seizoen op een leuke manier af met heel veel activiteiten. Een van de activiteiten is dat John van Zweden zo meteen een verhaal gaat houden voor sponsoren en vrijwilligers van de club. John, welkom. Olivia, überhaupt bekend bij je? Ja, tuurlijk. Ik heb hier wel eens naar mijn zoon gekeken, die hier voetbalde. Die speelt dan bij RKDO. Dus ik heb hier een aantal wedstrijden gezien en ik was er ook blij mee dat ik hier kon komen. Want het is dus een keer dicht bij huis, een thuiswedstrijdje voor mij. Ja. Dus dat is na de wedstrijd, na de speech die je zo meteen voor ons gaat doen, meteen naar huis? Nee, ik ga nooit gelijk naar huis. Dat doe ik nooit. Dat doe ik bewust niet. Ik vind dat ook niet netjes staan. Dus ik blijf zeker nog even aan. WK-dag, eerste wedstrijd Nederlands elftal, vanavond tegen Spanje. Je gaat nu een prognose geven. Dit wordt uitgezonden daarna. Maar het is wel leuk om te weten wat je er aan de voorkant van vindt. Ja, goed, ik heb die prognose ook een aantal keer gegeven. Ik denk dat we een elftal hebben die gewoon niet goed genoeg is op deze WK. En dat vind ik jammer. En ik hoop natuurlijk dat ik er volledig naast zit. Maar ik heb gedacht, met de opstelling zoals hij wil gaan spelen. En ondanks het feit dat er een speler van mij, van Swansea zit, dat de Doesman in de basis staat. Denk ik dat de verdediging dermate kwetsbaar zijn dat het wel eens een hele grote nederlaag 4-5-0 kan worden. En ik hoop het niet, want ik zeg het eerlijk, ik ben natuurlijk ook een Nederlander. Maar ik voorspel ellende. Goed. Als jij nou een directe lijn met Van Gaal zou hebben en je zou nog mogen doen wat je wil om het goed te krijgen, wat zou je dan nog doen? Nou ja, goed, we kunnen het niet meer omdraaien. Ik heb natuurlijk niet onder stoel of banken gestoken dat mijn WK-opstelling anders zou zijn dan die van Van Gaal. Maar ja, goed, ik weet niet hoeveel bondscoaches in Nederland. Maar ik had achterin absoluut Beugelsdijk meegenomen. Ik had Toornstra meegenomen en ik had Immers meegenomen. Ik denk dat zowel Toornstra op het middenveld niet minder is als Nigel de Jong. Dat Nigel de Jong op zijn retour is. En dat Toornstra aankomende jongen is die het gewoon goed gedaan heeft. Ik denk dat Beugelsdijk, als je ze vergelijkt met de drie centrale verdedigers in het Nederlands elftal. Dat Beugelsdijk gewoon een prachtig mooi jaar heeft gehad. En dat Beugelsdijk ook nog eens een keer, ik weet niet hoeveel doelpunten heb gescoord. Ook de grotere clubs. En dan denk ik dat je voorin dat Lex Immers, dat moet ik maar niet horen. Maar dat Lex Immers gewoon afgelopen jaar zo goed heeft gespeeld. Dat hij minimaal een uitnodiging had moeten krijgen en minimaal een kans had moeten hebben. En dat is wat ik denk. Even over, dit was genoeg Nederlands elftal vind ik, even over John van Zweden zelf. Het gaat volgens mij ontzettend goed met jou, booming. Kan je het allemaal nog bijhouden? Ja, ik kan er allemaal nog bijhouden. Ik probeer het zo direct mogelijk te doen. Ik probeer elke dag tot een uurtje of 2:30 te werken. En dan ga ik naar huis toe en dan ga ik mijn dochter uit school halen of ik ga met mijn dochter leuke dingen doen totdat ik naar een lezing ga. En, ik ben volgeboekt, dus ik zit op het ogenblik elke avond bijna wel ergens een lezingje te geven. Waar ik blij ben dat het een thuiswedstrijd is op deze dag. En dan, meteen voor vandaag ben ik columnist geworden bij Dat heb ik ook vernomen. Ja, en daar ben ik ook heel trots op. Gefeliciteerd daarmee. Ja, dankjewel. Daar ben ik ook heel trots op dat gebeurd is. Ja, en dan mijn boek loopt nog steeds als een trein. Swansea gaat hartstikke goed. We gaan met Swansea hebben een aardige aanbieding uit Amerika gekregen waar we over 3 weken heen gaan. Ja, dat is ook geen straf om 10 dagen naar Amerika te gaan. En ik heb gewoon een prachtig mooi leven. Zeg. Waar ga je in Amerika? We gaan naar Minneapolis en naar Chicago. Dat is, okay. En dan hebben we nog 2 wedstrijden, maar die staan nog niet vast. Chicago Fire, toch? Ja, we blijven in ieder geval 10 dagen. En ik blijf dan de eerste 2 wedstrijden probeer ik te blijven met de ploeg. Dat ik dan ook nog 5 dagen met het gezin nog eventjes wat te doen heb. En dan vlieg ik met het team weer mee terug. Dus we moeten minimaal als directeur 5 dagen bij de club blijven. Dus, John, we gaan ons opmaken voor jouw presentatie voor onze sponsoren en vrijwilligers. Ben ik klaar. Bedankt voor het interview. Gaat geplaatst worden op Voetbal TV. Olivia Voetbal TV. Ik denk vandaag al, morgen al misschien. Nou, we kunnen in ieder geval kijken. En dat hopen wij in ieder geval niet met je dat het 4 of 5-0 geworden is. Nee, ik hoop het zelf natuurlijk ook niet. Ik hoop natuurlijk dat Nederland wint. Laten we daar wel in wezen. Maar als dan een Koesman met 2 vrije trappen in krult, dan zitten we dan hier. Dan ben jij helemaal blij. Dan ben ik blij. Oké, okay. Hey, dankjewel. Zo. Er zijn gisteren toch afgemaakt. De situatie wil het doen. Mensen zelf te verenigen. Misschien nog even. De laatste gisteren heeft het